Welkom bij Limburg van Boven, waarin we met behulp van een drone op een andere manier kunnen kijken naar onze Limburgse kastelen. Vandaag sturen we onze drone naar de rand van Lottem. Daar staat kasteel De Borggraaf. Een fraai, compact kasteel uit 1551 met een voorplein en omringende voorgebouwen. In een koopakte uit 1501 wordt De Borggraaf voor het eerst vermeld als hof. Dus niet als huis of kasteel. Het vermoeden bestaat dat de in deze koopakte genoemde nieuwe eigenaar, Peter van Merwijk, het hof heeft verbouwd tot het prachtige landhuis dat we nu bewonderen. Heel apart is de muur van de westvleugel van het gebouw. Hier geen levendige muurvlakken zoals op de rest van de Borggraaf te zien is. Deze muur wijkt af door de gele mergelbanden die erin zijn verwerkt. Een muuranker vermeldt het jaar 1555. Het jaar dat Merte van Broekhuizen eigenaar wordt van kasteel De Borggraaf. En ook deze Merte heeft het gebouw verder uitgebreid. De voorhof, rechts van de poort, is in de 18e eeuw gebouwd, wat ook duidelijk aan de stijl te zien is. Het linkerdeel kwam pas in de 19e eeuw tot stand. Is het dan klaar met kasteel De Borggraaf? Nee. Waar andere kastelen aan het begin van de 20e eeuw soms in belabberde staat zijn, wordt in 1926 nog een toren en een voorhuis tegen de noordelijke buitenmuur van het kasteel gebouwd. Als een van de weinige huizen in Noord- en Midden-Limburg heeft de Borggraaf van Lottem in de Tweede Wereldoorlog geen schade opgelopen. Wel is het huisarchief voor een groot deel verloren gegaan, zodat er veel van de ooit vastgelegde geschiedenis van het huis is verdwenen. Kasteel De Borggraaf wordt nog altijd bewoond. We nemen afscheid van kasteel De Borggraaf en van Lottem. Tot de volgende Limburg van Boven.